Al eeuwenlang lopen wij over de aarde. Generatie na generatie. Telkens over hetzelfde stukje grond. De een zet er zijn eerste stappen. De ander blaast er zijn laatste adem uit. De grond onder onze voeten is het toneel van ons leven. En het graf van onze geheimen. Ga met ons mee. Op zoek naar sporen van ons verleden. Om ze opnieuw naar het oppervlak te brengen. Expeditie Limburg. Ontdek het verleden. In de vorige aflevering is er op het Frederik Hendrik kazerneterrein in Venlo gestart met een archeologische opgraving. Er wordt gezocht naar de resten van een 17e-eeuws fort, Fort Sint-Michiel. Maar er werden ook oudere vondsten gedaan, uit de middeleeuwen en zelfs uit de Romeinse tijd. Zal het 17e-eeuwse Fort Sint-Michiel gevonden worden? En vinden de archeologen het lang gezochte, maar nog nooit gevonden Romeinse Blariacum? En hoe loopt het op waarheid beruste ontsnappingsverhaal van de Duitse krijgsgevangenen af? Op het eind van de oorlog, wie Blierik bevrijd was, op een gegeven ogenblik, wie de Engelsen heel logen, de Schotten eerder gezegd, toen moesten allemaal die minen geruimd werden, die in Venlo en in Blierik en overal in grote getalen liggen. En dat deden ze niet zelf, want die dachten, dat vliegen we meedelogen. Dat moeten die Pruisen maar doen. En die soldaten die dat deden, die logen hier, zouden die dan in krijgsgevangen. Ja. En er is toen een poging ondernomen door een aantal SS'ers, die hier ook zouden, die worden dan apart bewaakt, omdat die veel gevaarlijker waren. En die hebben toen een poging in het werk gesteld, in de gang gegraven, wat ook voor het grootste deel gelukt is. Georg, du Trottel! Die Kartoffel! Die kannst du jetzt selber fressen! En op een gegeven ogenblik waren ze bijna voor aan de stroot, aan de garnizoensweg. Aan de andere kant van de Ja, bibliotheek en toen dus? stond, nee, nog niet. Nee. Aan de binnenkant. Er stond een schildwacht bij het hoofdgebouw. En die zag die struik op en neer gewoon. En ik dacht, wie kent dat nou? Het weet niet.
En toen was het voorbij. Dus. Maar misschien dat ze toch al ontsnapt zijn, dat kan wel. Uit de opgegraven grondsporen en artefacten is inmiddels duidelijk geworden dat er onder het kazerneterrein niet alleen de resten van het 17e-eeuwse fort liggen, maar ook oudere resten, zowel uit de middeleeuwen als uit de Romeinse tijd. Spannend. Wat zit erin? Kaartje met de fondsnummer en wat aanwijzingen waar dit allemaal aangetroffen is. Wat is het? Ja, daar zit van alles nog wat in. Een stukje roest, een mesje of een spijker. IJzer in ieder geval. Dus. IJzer. Metaal althans. Ja. Kijk, hier heb je een stukje Romeins aardewerk. Romeins zeg je, waaraan zie je het? Ja, dat kan je zien aan de ribbels die erin zitten. Ah, ja. Het is hand met de draaibank gedraaid, maar wel met de hand, dus niet machinaal. En je kan aan de magering, aan de invullingen die erin zitten aan zand en gruis, en ja, kan je zien de Romeins. Dus kijk, dit is een hele mooie Romeins. Het is flinterdun. Dat is luxe wit aardewerk. Dat werden vaak voor de honingspotjes of kleine drinkpotjes of tafelservies eigenlijk. Wat is dat? Ja, dit lijkt ook een scherfje van een randje ooit direct te zijn. Maar het is echt met flinterdun. Dit is allemaal Romeins. Ja, ja. Wat zegt dat over Blariacum? Ja, wat mij opvalt is dat er zoveel Romeins in zit en geen middeleeuws. Dus ergens zitten we hier op een Romeins vlak. Een Romeins vlak betekent dus eigenlijk het maaiveld waar de Romeinen gelopen hebben. Tot op heden nog geen sporen, maar wel, kijk dit ook. Even Smit is hier geweest. Een stukje rest van een koperslak van een oventje. Dus heeft hier een ambachtsmannetje gewerkt. Soms moet je het hebben van dit soort hele kleine dingetjes. Ja, het is verbazingwekkend. Maar... Ik heb nog een handvol, hè? Maakt dat een archeoloog nou gelukkig? Ja, dit wel. Ja? Ja, want het is allemaal Romeins. Dus we komen steeds dichterbij als Blariacum. Hey Bianca, Hallo. wat is dit? Dit is een haardkuiltje van de soldaten die waarschijnlijk in de kampementen rondom het fort hebben geleefd. En ja, ze hebben deze kuiltjes vermoedelijk, of die vuurtjes vermoedelijk, gebruikt voor het bereiden van de etenswaren om zich te warmen of om zich te warmen. Oh, dus dat wat we hier zien, die rand, dat is houtskool. Ja, dat is een houtskoolrand. En die strepen zo naar beneden? Die streepjes naar beneden die komen door de wormen die door de sporen zich heen bewegen en dus het materiaal meenemen. En natuurlijk ook door inspoeling van het water in de grond krijg je dat zo'n spoor altijd een beetje uitvloeit naar beneden. Je kunt ook niks doen in je leven zonder sporen na te laten eigenlijk. Hè? Nee, we vinden altijd wel sporen van menselijke activiteit, vinden we altijd wel terug. Ja. Ja. En die andere plekken, dat zijn ook allemaal vuurtjes geweest? Ja, dat zijn ook allemaal vuurtjes geweest. Frans. Hallo. Heb je het gevonden? Nou, hoe zag zo'n vesting er nou uit? Hè? Dan kun je het beste beginnen met eens kijken naar de middeleeuwse situatie. En dan neem je de kaart van Jacob van Deventer in de 16e eeuw. Dan zie je in feite direct rondom de eigenlijke stadsbebouwing een muur, de stadsmuur. Daarbuiten een gracht, in het geval van Venlo 2 grachten, een dubbel systeem. En dat was voldoende om de belegeraars in de middeleeuwen, de 16e eeuw, op afstand te houden. Want wat hadden die voor wapens? Pijl en boog, later musketten en kanonnen met een heel beperkte vuurkracht. Was dit voldoende? In de nieuwe tijd zien we een heel andere situatie. Dan neemt de vuurkracht van kanonnen aanzienlijk toe. Dan wordt het van belang om om de belegeraars om kanonnen op grote afstand te houden. Ja. Je ziet hier ook de grote vestingwerken om de stad met die ver uitgeschoven posten om de afstand te scheppen. En het zwakke punt was dan natuurlijk de Maaszijde van de stad. Daarom werd door de Spanjaarden aan de overzijde van de Maas het Fort Sint-Michiel gebouwd. Ja. Op behoorlijke afstand van de Maas. Dat bood dan voldoende bescherming aan de westflank van de stad. Ja, je kunt het zien, het is wel 2 of 3 keer gebeurd hè, dat fort uitgebreid is. Hè. Die sterrenvormen allemaal. Ja, dat werd ook berekend. Hè. Je had daar allerlei wiskundige
specialisten voor die ook dit soort berekeningen maakten en aan de hand daarvan die vestingmerken ontwierpen. Maar als je als vijand nou erin slaagde om dat fort te veroveren, dan had je een probleem, lijkt me. Dat klopt, dat is ook wel door militaire specialisten al in de 18e eeuw al eens opgemerkt van dat een zwak punt was. Zeker omdat de afstand tot de Maas een beetje groot was, had je toch de situatie dat mocht de belegeraar erin slagen om het fort te veroveren, dan zat je in de stad dus met een Dan gevaarlijke had je een vrij situatie. schootsveld Ja, en je precies. zat zelf prima beschermd. Precies, eigenlijk. ja. Mooie stervorm is dat eigenlijk, dat fort, hè? Ja, het fort werd ontworpen in een vijfhoek met 5-puntige bastions. Dat zijn die, ja? Ja, en tussen die bastions cortines als aanvullende verdedigingswerken. En achter die bastions had je ook weer een heel systeem van werken. Er waren kazematten en er waren opstelplaatsen voor de kanonnen die naar buiten konden richten. En die waren vaak zelfs in 2 verdiepingen aangelegd. Is dit deel van het fort waar wij op zitten? Het is een vrij zwaar blok baksteen eigenlijk, gemetseld blok. En het zou heel goed van het fort kunnen zijn, maar dat weten we nog niet zeker. Wij moeten hier nog het een en ander uitbreiden met de graafmachine. En dan hopen we meer te weten. Nou, maar dit is veel te groot om gewoon maar een muur te kunnen zijn geweest van een gebouwtje, toch? Het is te zwaar inderdaad om van een barak of wat dan ook geweest te kunnen zijn. Dus ja, je kan denken aan wellicht een ondersteuning van een wal. Daar zitten we een beetje aan te denken. Nou, we moeten het nog inmeten. Weten. En, Maar zo dat formaat baksteen, hè? Zegt dat niks over de tijd waarin die stenen gemaakt zijn? Dan? Nou, dat is, wat dit betreft, wat heel dit groot. blok betreft, is dat wat lastig. Want we zien dat er verschillende soorten bakstenen zijn verwerkt. Waarschijnlijk uit verschillende perioden, dus hergebruikte bakstenen. Dus Oh, dat maakt het onbetrouwbaar dus. Ja. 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 En die banen die we hier in de grond zien, wat zijn dat? Die banen met puin, dat zijn uitbraaksleuven. Dus daar heeft een muur gestaan, maar die muur is gesloopt. En een deel van de steen is achtergebleven. Maar die muur heeft in verbinding gestaan met dit blok waar we nu op zitten. Wat het voorstelt, wat voor onderdeel van het fort eventueel, als het van het fort is, wat het is geweest, dat weten we niet helemaal. Nog niet. Nog niet. De gevonden muurresten van het fort maakten deel uit van de kazematten. Dit zijn ondergrondse verdedigingsruimten waar bijvoorbeeld kanonnen stonden opgesteld. De gevonden resten zijn de funderingen van deze verdedigingswerken. Op het 17e-eeuwse schilderij Het Beleg van Venlo zijn de kazematten en de verdedigingswerken waar ze deel van uitmaakten goed te zien. En het is, aan die donkere kleuren kun je ook zien dat dit echt hardgebakken steen is. Hè? Ja. En dat geldt voor die ook. Dus hebben we wel heel zorgvuldig zo hard mogelijk steen gekozen. Streek, kop, klezooitje. Oh ja. En dan krijg je dus zo een hele volmaakte vertolling. Ja, verder was En het dat wel. denk ik wel, hè? Ja. Oké. Jij zit op het oudste gedeelte, denk je, hè? Ik denk, op dit moment denk ik dat dit het oudste gedeelte is. Dit blok hier. Waarom denk je dat? Het rechthoekige blok. Als je kijkt naar de mottel hier, het is wat geliger en het is veel zachter. Het lijkt wat ouder te zijn. Wat op zich 17e eeuw zou kunnen zijn. Dus misschien hebben we hier wel met de oudste fase van het fort te maken. Dus dan zouden we hier toch wel de funderingen van het fort hebben. Dit zijn de funderingen? Ja. Nou heeft hier een trap gelopen. Die is uit een latere fase. De inschatting is eventjes 18e eeuw, met op dit moment de slag om de arm. Maar je ziet daar precies hier heeft de onderste tree gezeten. Ja, en dan zie je hem gaan, hè? Zo, de afdruk in de muur zie je zo, trapsgewijs, zo omhoog lopen. Maar als dat nou het fundament was, waar ging die trap dan naartoe? Die trap moet naar een ondergrondse ruimte zijn gegaan. Maar hoe dat in elkaar gezeten heeft, dat weten we nog niet. Je kunt een beetje denken aan kazematten of dat soort achtige dingen. In ieder geval een ondergrondse ruimte. Kerker, wie weet. Wie weet.
De opgraving op het terrein van de Frederik Hendrik-kazerne is inmiddels afgerond. Van het 17e-eeuwse Fort Sint-Michiel is een flink deel van de kazematten teruggevonden. Maar er zijn ook oudere vondsten gedaan, zowel uit de middeleeuwen als uit de Romeinse tijd. Of het hier gaat om het Romeinse Blariacum is nog niet met zekerheid te zeggen. Daar moet vervolgonderzoek het antwoord op geven. Wel zeker is dat onder de Frederik Hendrik-kazerne de resten verborgen liggen van vele eeuwen militaire aanwezigheid in Venlo. Nou, Maarten, dit is het hè. Hier hebben we het voor gedaan. Toch? Ja, dit is bingo. Ja, geweldig. Ja. Het fort tenminste, hè. Het Fort Sint-Michiel. Ja, we hebben hier een ingangspartij van Fort Michiel naar de kazematten toe. En dat is een vondst die we absoluut niet verwacht hadden. Dus het is een echte topper. Ja. En heb je nou genoeg informatie om die oude kaarten allemaal op elkaar te leggen? Ja, ik denk het wel. Ja, we weten waar het bastion gelegen heeft. We kunnen dit ten opzichte van het bastion redelijk goed in beeld brengen. Dus wij kunnen het fort heel goed plaatsen. Ja, je ziet ook dat het niet allemaal in één keer gebouwd is, hè? Nee, het zijn verschillende bouwfases. En wat je hier totaal bij elkaar ziet, is in feite alle bouwfases bij elkaar. Ja. Werd gebouwd, herbouwd, bijgebouwd, aangebouwd, noem maar op. Ja. Dit wat het fort betreft. En hoe zit het dan met dat Romeins Blariacum? Ook bingo? Ja, dat is waanzinnig. Ja, echt? Ja. We hebben een paar prachtige mooie sporen. We hebben veel aardewerk gevonden. Dus hier hebben Romeinen gewoond, gewerkt, geleefd. En we zitten er dus vlakbij bij het Romeins Blariacum. Dus voor ons wordt dat champagne vanavond. Ik ga er vanavond wel eentje oppakken, ja, absoluut.